Weet je wat ik nog nooit heb gezien? Een restaurant dat gebaseerd is op de Nederlandse keuken. Als we al een Nederlandse keuken hebben, maar dat is een ander verhaal. Nederlandse gerechten hebben we zeker. En die gerechten gaan we hier proeven. Hemelsbreed, zo'n 6000 kilometer van huis. Vandaag zijn we te gast bij restaurant Borrel in Toronto, Canada. Borrel is begonnen, ja, dat is misschien nu wel bijna 20 jaar geleden als een soort huisfeest. Eén zondag van het jaar, dan kookte ik boerenkool voor mijn vrienden. Omdat ik dacht, dat is wel grappig en dat vinden ze niet echt lekker. Maar iedereen die vond het geweldig, mijn Canadese vrienden. En ieder jaar groeide het een beetje en ik dacht, ik ga leren bitterballen maken. Maar ik geloof dat dat het was. Een beetje bitterballen en boerenkool. Maar iedereen vond het zo'n leuke feestje die zondag van het jaar. En kreeg e-mails over wanneer doe je het weer. En ja, over koffie 's ochtends dan zei ik tegen mevrouw Alison. Wat dacht je? Er is geen Nederlands restaurant in Toronto. Je kan alle soorten eten van de wereld hier kan je vinden. Maar geen Nederlands eten. En ja, ik werkte bij een krant. Niet meer natuurlijk. Helaas, dat ging. En daarna was het, zoek ik weer iets in print media of probeerden we iets. Ik had een beetje, hoe zeg je dat, severance pay. En zijn we begonnen bij een kroeg 1 keer in de week als een soort pop-up operatie. Dat is steeds gegroeid en naar andere kroegen mochten we de keuken gebruiken. Tot een punt waar het iedere keer uitverkocht was. En ik zat nog weer met een baan bij de krant erbij. Maar dat zou ook niet veel langer meer doorgaan. En ik dacht, gaan we ervoor. We zochten toch een huis ook in Toronto. Dus we hebben het gebouw kunnen kopen. We wonen boven. Kijk. En en zo is het gekomen uiteindelijk, ja. Jij bent niet Nederlands. Ik Jij bent Canadees. Ik ben in Canada geboren, wel Nederlandse ouders. Okay. Ik heb een Nederlands paspoort ook. Ik heb er een jaar gewoond toen ik 10 jaar oud was. Mijn vader die was op sabbatical, zeg dat. Dus op een Nederlandse school geweest. Toen heb ik het ook leren spreken. Ik wou zeggen, want jij spreekt feilloos Nederlands. Maar jij bent gewoon Canadian. Ja, ik voel me wel Nederlands, toch wel. Met een Nederlands paspoort, zeker. Ja, en we gingen iedere zomer terug van Toronto. Hier ben ik dus opgegroeid, maar we zijn een beetje over de wereld. En een paar andere plekken ook hebben we gewoond. Altijd terug in de zomer naar Nederland, want daar zat de rest van mijn familie, opa en oma, nichtjes, neven. Dus ik heb altijd dat contact gehouden. En mijn ouders, die zijn, toen ik naar universiteit ging in Canada, zijn mijn ouders eigenlijk verhuisd weer naar Nederland. Dat was de eerste keer dat mijn vader... Ja, dus die woonden in Rotterdam. Ja. Heel grappig, want ze zijn van Amsterdam. Dat komt nooit voor. Zo was mijn vader nooit echt, maar hij was lang genoeg weg geweest dat hij dacht, oké, dat doen we. Dus in Rotterdam nu zijn mijn ouders. Dus, en ja, ik bedoel, ik word ook gevraagd wie vier ik voor als Canada tegen Nederland zou spelen. Ja, dat is echt altijd Nederland. Ja, voor mij, ja, zeker. Ik wil jou ook even vertellen hoe we hier überhaupt terecht zijn gekomen. Dankzij Little America, een Nederlandse reisorganisatie gespecialiseerd in op maat gemaakte reizen in de Verenigde Staten en Canada. Onze reis is ook op basis van onze wensen samengesteld. Geen massatoerisme op de locatie, uit de bus, fotootje maken en weer door. Nee, wij rijden in een nieuwe huurauto, dus we bepalen ons eigen tempo. Iets wat jij dus ook kan doen. Je helpt vooral de lokale ondernemers hier, want je verblijft vaak meerdere nachten op één plek in kleinschalige accommodaties. En we hebben het inmiddels al meerdere nachten ervaren, dat is gewoon heel erg fijn. Dus als jij ook een mooie reis wilt maken door de Verenigde Staten, Canada, misschien wel allebei, check dan vooral even littleamerica.nl. Dank voor deze samenwerking. Wij gaan weer door.
Wat is nou het moeilijkste om te maken? Dat is een heel goede vraag. Kijk, boerenkool, ja, dat is Ja, dat dit kan- en dit bij elkaar een beetje stampen. Maar Hé, wat zeg je? nee, maar jij maakt het dus speciaal. Oh, Wat is dat dan? Vind jij het speciaal? Ik vond het opvallend lekker. Er zit veel liefde in. De tijd, gewoon die recepten proberen te perfecten. Ik heb ook eigenlijk een hele goede recept. Zelfs hoe zeg je dat, de crankiest, de meest moeilijkste Nederlandse klant die we krijgen. Die vindt ook onze snert is ongelooflijk. Dus hebben we net van het menu af, want het is heet. Ja. Nu, het zou heter moeten zijn. Precies. Ja, maar moeilijk om te maken van Nederlandse gerechten. Nou ja, ik bedoel, bitterballen, dat is gewoon ook de tijd ervoor om dat te Dat is echt nemen. gewoon het belangrijkste is tijd om in het gerecht te... Hoe simpel het ook lijkt, tijd is heel belangrijk. Ja, en dat eigenlijk ook gewoon... Ik kijk dan naar... We doen het allemaal met de hand. Bitterballen en kroketten. En frikandel eigenlijk ook. Nou, met de hand gaat wel door een sausage maker. precies. Maar, Ja. en dan kijk ik naar video's van een bitterbalfabriek in Nederland. En, Ja. bijna tranen, echt. Dat is zo... En wat voor mensen komen hier nou? Zijn het alleen Nederlanders? Of juist niet? Nee, we hebben best wel veel lokale mensen van de buurt. Die vinden het lekker. Heel veel toch wel mensen die hebben iets met Nederland. Die zijn of naar Nederland geweest. Die hebben een hele distant relative. Ja. Die hebben daar gewoond toch wel een tijdje. Maar ja, we zijn nu na 8,5 jaar toch wel een beetje het naam is een beetje gegroeid. En mensen die komen... Je hebt echt Nederlanders die wonen dan 2 uur weg. En die maken dan speciaal een trip hier naartoe. 2 uur rijden of zo met de auto. Maar het is gewoon, het is een mix eigenlijk. Ja, daar zijn we heel dankbaar voor. Ja, dat het nog redelijk druk is. Ja. En het lukt jou gewoon om een Nederlands restaurant op te zetten. Ik heb het nog nooit gezien, in de hele wereld niet. Ja. Maar het lukt jou gewoon. Nou, lukt, ja. Dat is toch gaaf? We zijn er trots op. Ja, precies. Maar we zijn soms wel... We zijn eigenaars van het gebouw. Maakt het makkelijker dat we de kosten... Maar ja, ik ben altijd negatief over mezelf. Nee, hoor. maar het is fantastisch. Bedankt. Het is toch Bart. goed? We zijn er trots op. Ja, ik ga huilen, man. Als je iets doet. Nou ja. Omdat we het ook met de hand maken, veel dingen, dan zeg ik ook altijd tegen Alison zo van... Veel drukker wil ik het eigenlijk ook niet eens, want dat kan ik eigenlijk niet aan. Ik doe graag veel van het werk zelf. Daarom zijn onze uren iets wat minder. We zijn na de... Oh, sorry. Ja. Oh, thank you so much. Thank you. So nice. Thank you so much. Nou, dat is het bewijs. Ja, they're just saying that because of the Nee, dat is camera. het bewijs. Wat is jouw favoriete gerecht uit Nederland? Wat eet jij het liefst? Als jij nog maar 1 gerecht van de menukaart zou mogen kiezen. Nou, omdat ik het iedere dag zie, vind ik het heel moeilijk om die gerechten nu te eten van mij. Oh ja, dat is ook weer zo. Ja, maar ik vind toch wel, de frikandel die maken we dan vanzelf als ik echt iets moet snacken, honger. Ik doe het niet vaak omdat het veel werk ook is, dus ik wil geen kwijt. Maar dat vind ik nog wel lekker. Even snel hapje. En de snert vind ik nog wel, dat is nog best wel lekker. Dus van de Nederlandse gerechten. Kibbeling mag ook wel. We maken dus lekkerbek hier. Lekker. Maar soms af en toe... maar je kan dat vis dat nooit zo groot vinden. En Nee. nooit zo mooi wordt het. Maar het verschil dus fish and chips en lekkerbek is gewoon de dikte van het... hoe zeg je dat? Ja, van het paneer. Precies. Ja, oké. En dat vinden mensen hier ook zo fijn. En dat we ook een speciale soort spice mix bovenop. Heb ik allemaal een beetje gestudeerd van Nederlandse recepten en zo. En toch iets gevonden dat een beetje dichtbij komt. Maar dat vind ik nog wel lekker. Ja, en de snert. Maar ik eet het echt. Als ik het toevallig eet, dan denk ik, oh, smaakt wel. Maar en die rookworst, zoals je zei, die is ook precies. echt... Die is als heel ik goed. over heb, dat gewoon op een boterham, zelfs met worst. Dat is Gewoon een dat boterham is heel eten. lekker. Jij bent echt een Nederlander. Ja, dat... Super gaaf. Een klein restaurantje op een half uur rijden van downtown Toronto dat Nederlandse gerechten serveert. Je verwacht het niet, maar het is briljant. Heel veel dank aan Justin van restaurant Borrel in Toronto. Natuurlijk veel dank aan Little America voor het mogelijk maken van deze reis. En dank aan jou als je lid bent geworden via weetjedatok.nl. Dan staat jouw naam nu in beeld. Enorm veel dank voor het kijken en ik zie je graag in de volgende.
D'accord.